Welkom bij de Green Goddess Roadtrip Podcast Show. Ik ben Nicoline Nijland en met deze podcast wil ik vrouwen zoals jij inspireren om te gaan leven vanuit je natuurlijke ritme in een liefdevolle verbinding met jezelf. Hey, welkom weer bij een nieuwe podcast. Green Goddess Roadtrip. Ik moet altijd even bedenken wat ik, want vaak neem ik ook een podcast op voor Unleash Your Green Goddess, mijn membership, maar nee, deze is gewoon voor Green Goddess Roadtrip. Of welkom als je weer op YouTube kijkt. Ik heb mijn camera weer aangezet. Dank jullie wel voor de reacties trouwens. Ik heb echt heel veel reacties gehad, wat ik echt super tof vind. Dus ik ga er maar gewoon ook mee door. Ik vind het zelf ook heel leuk om te doen en om ook weer een nieuw platform te gaan ontdekken. Deze week wil ik eigenlijk een vraag beantwoorden die ik van de week kreeg en die ik regelmatig krijg. Dus dat, ik dacht ja, als ik een vraag regelmatig krijg, dan probeer ik hem altijd in de podcast of op een of andere manier mee te nemen. Omdat het iets is wat, denk ik, bij heel veel mensen speelt en wat op zich ook heel erg logisch is. De vraag die ik heb gekregen is, als ik wil gaan leven volgens mijn eigen cyclus, of volgens een cyclus, wat is het handigst om te gebruiken? Mijn menstruatiecyclus of de maancyclus? En deze vraag krijg ik met name van vrouwen waarbij de menstruatie en de maancyclus niet gelijk lopen. In de zin van, er wordt altijd geteacht, gezegd dat je met donkere maan menstrueert, of nieuwe maan zeggen mensen ook wel eens, en met volle maan ovuleert. Maar bij heel veel vrouwen is dit niet het geval. Bij veel vrouwen ook wel, maar bij heel veel vrouwen ook niet. En dat komt omdat de maancyclus heeft een vaste cyclus, 29,5 dag. Om precies te zijn. Daarom, het is nooit 28 dagen, nooit precies 4 weken, maar het wisselt altijd een beetje. Kun je ook aan de tijd zien, als je dat bij gaat houden, dat het nooit exact hetzelfde is. Onze menstruatiecyclus is over het algemeen niet precies 29,5 dag. Dat wisselt ook wel eens. En bij de ene is het altijd 28 dagen, bij de andere is het 30 dagen, bij die is het 24 dagen. En bij sommige vrouwen is het de ene keer 24 dagen en dan weer 30 dagen. Bij mijzelf wisselt het ook nog wel eens. Dus dan gaat je menstruatie een soort van scheef lopen met de maancyclus. En dat is helemaal niet erg. Alleen dan is het natuurlijk wel, als je het beide volgt, maakt het best wel ingewikkeld. Nou, als je hier wat gevorderd in bent, dan is dat heel leuk om dat naast elkaar te zetten. Ik zelf volg ze ook beide. En op het moment, nu ik dit opneem, in november 2020, is het zo dat mijn cyclus, ik ovuleer met de donkere maan en ik menstrueer met de volle maan. Dus bij mij is die precies tegenovergestelde. Wat betekent dat ik eigenlijk, wat ik in ieder geval zelf merk, is dat ik veel een soort van stabieler ben. Als ik menstrueer met de donkere maan, dan zit ik eigenlijk een soort van, noem het dubbel op, in de donkerste kanten van mezelf. En dat hoeft helemaal niet negatief te zijn. Maar dan kan ik wat meer de dips voelen. Als ik ovuleer met volle maan, dan kan de energie heel erg heftig zijn, waardoor ik eigenlijk juist heel vermoeid raak. En op dit moment is het eigenlijk uitgebalanceerd. Zo voelt het voor mij nu. Soms kan het ook heel tegenstrijdig voelen. Dat is ook weer voor iedereen anders. Maar dat is juist leuk, dat je voor jezelf gaat kijken, hey, hoe werkt dat voor mij? Hoe ziet dat er voor mij uit? Als je hiermee begint, zou ik je eigenlijk willen adviseren, als je anticonceptie gebruikt, de pil, Mirena-spiraal, pleisters, prikpil, alles waar hormonen in zit, om dan de maancyclus aan te gaan houden. Want met anticonceptie heb je geen natuurlijke cyclus. Ook al heb je wel een bloeding, dat is geen natuurlijke bloeding. Die is kunstmatig gemaakt door de hormonen die je binnenkrijgt, op wat voor manier dan ook. Dus dan is het lastig om je eigen cyclus te trekken. Als je een koperspiraal hebt, dan heb je wel een natuurlijke cyclus. Dus dan kan je dat wel doen. Maar dan, weet je, als je gewoon anticonceptie gebruikt, dan zou ik beginnen met de maancyclus. Kijken of je daar al
een ritme in kan zien. En ga het ook een aantal maanden bijhouden. 3 tot 6 maanden is eigenlijk altijd mijn advies. Want dan pas na 3 maanden ga je iets ontdekken. En na 6 maanden zie je eigenlijk een patroon. Het beste is nog om het een jaar te doen. Maar goed, gedurende de maanden van een jaar kan je al veel meer een patroon ontdekken. En daarbij is het ook heel leuk om de seizoenen mee te nemen. Want nu, november, nou het regent nu ook weer keihard. Het is een beetje somber weer vandaag. Dan zal je ook anders voelen dan als over een half jaar. Als het mei is, volgens mij over 6 maanden, is, dan gaat de zon weer veel meer schijnen. Is het veel langer licht. Dus dan ga je je ook anders voelen. Dus het is ook heel leuk om die seizoenen daarin mee te nemen. Als je wel een natuurlijke cyclus hebt, dan is het fijn om je menstruatiecyclus aan te houden. En ook als deze niet gelijk loopt met de maancyclus, hou gewoon in het begin aan, zeker als je dit voor het eerst doet, of als je het een hele lange tijd niet meer gedaan hebt, kan natuurlijk ook. Hou gewoon eerst je menstruatiecyclus aan. Ga het bijhouden. Elke dag, dat geldt trouwens voor beide, ook als je de maancyclus bijhoudt, schrijf op wat de dag van de maan of van je menstruatie is. De eerste dag is altijd je bloeding. Of de donkere maan is de eerste dag. En de laatste dag is in het geval van de maan dag 28. De dag voor de donkere maan. En vanuit je menstruatiecyclus is de laatste dag de dag voor je nieuwe bloeding. Dus dat kun je, ja, dat wisselt bij iedereen natuurlijk. Schrijf elke dag op hoe je je voelt. Het hoeft heel kort te zijn. Of het kan heel kort zijn. Gewoon, ik geef mezelf vaak een cijfer van 1 tot 10. En daar schrijf ik vaak eventjes bij, heel kort, hoe ik me voel. Of ik de hele dag deze energie heb gevoeld. Of dat het 's ochtends beter was en 's middags ingekakt ben. Of dat er iets intens is gebeurd. Zoals vandaag, ik zit nu in mijn praktijk. Bij ons thuis zijn de bovenburen aan het verbouwen. Nou, dat met de badkamer en de keuken en het toilet. Dus dat kun je je misschien voorstellen dat het een mega herrie was. Dus vanochtend was ik een beetje gestrest. En toen dacht ik, ik moet hier weg. En dus ik ben naar mijn praktijk gegaan. Weet je, dat soort dingetjes schrijf ik er dan even bij. Want dat is, zeker met zo'n verbouwing, dat gebeurt gelukkig niet elke week. Dus dan is het iets unieks. Of als je een vervelend telefoontje hebt gehad. Of als er iets gebeurd is. Maar dan kan je op een gegeven moment terug gaan halen. Als je dat over een half jaar bekijkt, om terug te gaan herleiden. Hey, waar zitten de dips? Op welke dagen zitten de dips? Of op welke dagen zitten juist de pieken? Als je daar een patroon in kan gaan ontdekken. En over 5 maanden weet je niet meer hoe je je vandaag precies hebt gevoeld. Dus het is heel fijn om dat eventjes heel kort op te schrijven. Als je een journal bijhoudt, kun je het natuurlijk ook gewoon daarin doen. Je hebt een maankalenders, maanjournals. Ik doe het gewoon heel simpel. Ik heb hem even niet bij me, maar ik heb een klein boekje waar ik gewoon per, zo'n A6 boekje. En daar schrijf ik per dag even gewoon op dat kleine formaat op hoe ik me voel. Dus het zijn een paar regels. Ik schrijf redelijk groot. Dus het zijn een paar regels. En vanuit daar kan ik terug gaan herleiden hoe ik me, ja, wat mijn ritme eigenlijk is. Wanneer ik me fijn voel. Wanneer ik me niet fijn voel. En dan kom ik gelijk bij het volgende. De andere vraag die daar vaak bij gesteld wordt. Hoe kan ik creëren met mijn cyclus? Nou, daar heb ik allemaal programma's over. Dus daar ga ik nu niet heel uitgebreid op in. Want dat is echt een leerschool eigenlijk. Dat is echt leren creëren, leren van jezelf, leren weten hoe je jezelf manipuleert, weten waar je krachten zijn, weten hoe het werkt, hoe de universele wetten werken. Daar hangt heel veel aan vast. Maar het begint ook weer bij het bijhouden. Want als jij weet wanneer je goed in je energie zit, dan is het fijn om bepaalde afspraken op die momenten te plannen. Of als je weet van, nou, echt de 2 dagen voordat mijn menstruatie doorbreekt, ben ik echt niks waard, ben ik super moe, heb ik nergens zin in, dan is het bijvoorbeeld ook niet het moment om gezellig af te spreken om de stad in te gaan. Of om heel veel dingen te gaan doen.
En daarin kan je jezelf al gaan helpen en gaan ondersteunen. Door daar inzichten op te hebben. Zodat je niet over je eigen grenzen heen gaat. Zodat je je eigen grenzen leert voelen. En er zijn ook momenten in de maand dat je dit soort dingen wel aan kan. Dat je wel de stad in kan gaan. En dat je wel van alles kan gaan doen waar je wat meer energie voor nodig hebt. En dan kan je dat dus beter op dat soort dagen plannen. Nou moet ik zeggen dat ik daar niet heel strikt aan hou. Want dat beperkt natuurlijk ook in hoe je je gedraagt in je dagelijks leven. Maar ik moet zeggen, hoe meer ik me met mijn cyclus verbind, hoe makkelijker dingen gecreëerd wordt ook door, nou, noem het universum, dat, ik heb het volgens mij al wel vaak in podcast gezegd, maar dat bijvoorbeeld als ik in mijn maan kom en ik ben heel druk, dan worden er ineens wat meer afspraken afgezegd. Dan komt er ineens meer ruimte in mijn agenda. Of ik heb ook wel eens gehad dat er een dag, vrijdag is altijd een van mijn drukste praktijkdagen, en dat een vrijdag helemaal leeg gepland was. Of dat er gewoon geen afspraken ingepland werden. En dat ik dacht, hè, dat klopt mijn agenda wel, staat die open? Dus ik had dat helemaal uitgezocht. En alles stond gewoon open. Maar die dag was een soort van geblokt in de energie. Zonder dat ik dat zelf had gedaan. Maar toen op die dag brak dus mijn menstruatie door. Veel vroeger dan dat het eigenlijk volgens mijn berekeningen zou moeten. Nou moet ik daarbij zeggen dat mijn moeder was heel jong toen ze in de overgang zit. Dus ik zit ook al een beetje naar die kant toe te bewegen. Dus bij mij zit het daardoor een beetje onregelmatig. Of begint het een beetje die onregelmatigheid erin te komen. Maar daarin word ik dus geholpen. Dus ik hoef het niet eens meer letterlijk zelf te plannen. Maar door het over te laten aan je eigen flow, worden dit soort dingen voor je geregeld, tussen aanhalingstekens. Maar dat begint erbij bij in contact komen met jezelf. En voor mij was de makkelijkste weg om dat via mijn menstruatiecyclus te doen. Om daarmee mijn eigen ritme te gaan ontdekken. En deze tool, het is heel makkelijk om het bij te houden, maar dat is echt de makkelijkste tool die er is. En het vraagt alleen wat discipline, omdat discipline, zoals een vriendin van mij dat altijd zegt, om daar liefdevol met jezelf om te gaan, om dat elke dag even een momentje te nemen om dat op te schrijven. En ik zie het ook bij cliënten. Iedereen krijgt van mij, als ze dat niet doen, krijgen ze de opdracht om dat te gaan doen. Zeker in de periode dat ze bij me zijn. Zodat we ook gewoon, we werken ergens naartoe. Zodat we daar ook, zodat ze ook tools hebben. Dat als het pakket af is gelopen, dat ze zelf daarmee verder kunnen. Dat is mijn doel. Dat ze mij niet nodig hebben, maar dat ze het zelf weten. En dan kunnen we daarin gaan kijken wat de veranderingen zijn. En ik zie bij al mijn cliënten die dat doen, dat ze veel beter inzicht hebben in hun eigen ritme. En dat dingen gaan stromen. Dat het vanzelf gecreëerd wordt, omdat je in verbinding met jezelf bent. Ik zit af en toe even te kijken, want ik heb een briefje gemaakt. Oh ja, ik had ook nog opgeschreven, want dat is ook een vraag die er vaak bij deze vraag gesteld wordt. Van wat is normaal in, wat is een normale cyclus? En een normale cyclus voor mij, of wat ik normaal vind als therapeut, is als je een cyclus hebt tussen de 26 en 31 dagen ongeveer. Standaard, tussen aanhalingstekens, is het 28 dagen. Dat is het ideale, maar heel veel vrouwen, wat ik aan het begin ook zei, wisselen daarin. En dat is helemaal oké. Je ovulatie zit rondom de 14 dagen na je menstruatie. Maar ik heb ook gemerkt bij mij, maar ook bij andere vrouwen, dat dat niet altijd precies de 14 dagen is. Maar dat dat zo eromheen schommelt. Kan 13 zijn, kan 17 zijn. Dus dat is ook gewoon om het bij te gaan houden. Wanneer ben jij in je ovulatie? Voel je dat? Soms kan je een steek voelen in je lies. Vaak is het aan één zijde, of links of rechts. En dat kan wisselen van elkaar. Over het algemeen heb je de ene maand via je linker eierstok een eisprong. De andere maand via je rechter eierstok.
Ik heb vaak nog wel eens van beide. Dus dan heb ik daar leuk aan beide kanten. Tweelingen komt bij ons in de familie nog wel eens voor. En mijn nichtje heeft een tweeling. En ik voel zelf ook vaak of niet altijd, maar wel af en toe aan beide eierstokken een eisprong. Ik kan het soms echt voelen springen. Ook niet altijd. Dus dat kan je voelen. Je hoeft ook helemaal niks te voelen. Dus wees niet ongerust als je het niet voelt. Je kan het merken gewoon aan je energie. Dat je meer zin hebt in seks. Dat je juist meer energie hebt. Dat je zin hebt om naar buiten te gaan. Dat je je mooi voelt. Dat je je verleidelijk voelt. Dat zijn allemaal tekenen van de eisprong. Want vanuit de evolutie zijn we natuurlijk vruchtbaar. Dus dan willen we bevrucht worden. Dat is eigenlijk wat de enige nut van die eisprong. Of niet de enige nut, maar dat is wel het nut van de eisprong. Om bevrucht te worden. Dus daaraan kan je dat gaan merken. Dat je verleidelijk voelt. Dat je je mooi voelt. Dat je mooier voelt dan anders. Je kan wat meer vaginale afscheiding hebben. Of die kan wat andere substantie hebben. Dat heeft daar dan ook mee te maken. Dus daaraan kan je het gaan merken. En ik weet zeker, als je nu niks merkt en je gaat het bijhouden, dat je vanzelf dingen gaan opvallen. Dat je ineens gaat zien wat er gebeurt. Dat je signalen krijgt. Dat je wel veranderingen merkt. Omdat je er bewustzijn op hebt, dan ga je dat soort dingen ook opvallen. Dat is net zoals als je op zoek bent naar een rode auto. Je wil een rode auto kopen, maar je weet niet wat voor een auto. Je hebt dat in het bewustzijn gebracht. En dan zie je ineens overal rode auto's rijden. Dat is met dit net zo. Als je er nu nog geen bewustzijn op hebt, dat geeft helemaal niks. Ga er gewoon mee aan de gang. En dan komt dat bewustzijn vanzelf. En dan ga je dat vanzelf opvallen. Dus dit zijn eigenlijk mijn tips om echt in verbinding te komen met je cyclus. Dit is eigenlijk de eerste stap om in verbinding te komen met je cyclus. Om echt bewustzijn erop te hebben. Om bewustzijn te krijgen eigenlijk. En als je hier nou meer over wil weten. Ik geef donderdagavond 26 november weer voor het eerst. Sinds een half jaar. Mijn webinar Wild Feminine. Daar gaan we het hier over hebben, over je vrouwelijke cyclus, over de vrouwelijke archetypes, over de maan, de menstruatie, de seizoenen, het medicijnwiel, hoe alles hierin verweven is met elkaar. Dus 26 november om 7:30 en ik ga een woensdagochtend 2 december om 10:00 geven. 2 december, ja, woensdagochtend. Dus dan kun je ook aanhaken. Het is gratis. Ik zal de link eventjes in de show notes zetten. Of in de beschrijving op YouTube hieronder. En daar kan je voor aanmelden. En dan ga ik je hier nog veel meer over vertellen. Hoe je echt in contact kan zijn met jezelf. Ik wens je voor nu een hele fijne dag. Mocht je nog andere vragen hebben, kun je me altijd even een mailtje sturen op hello@greengoddess.nl. Ook die zal ik even hier in de beschrijving of in de show notes zetten. En als je vragen hebt of suggesties of andere dingen voor in de podcast, dan hoor ik dat ook graag. Want ik vind het heel leuk om jullie vragen te beantwoorden. En dan neem ik dat gewoon mee, net zoals deze. En jouw vraag inspireert ook weer andere mensen. Dus schroom niet om je vraag te stellen. Geen vraag is dom of gek of raar. Alles is welkom. En is het niks voor de podcast, dan antwoord ik je sowieso natuurlijk. Dus dan is het, als het meer een persoonlijk iets is, kan het ook altijd. Dus kom met je vragen. Dat vind ik superleuk. Dus voor nu een hele fijne dag. En tot snel. Doeg!